En dat is eigenlijk het nadeel van de makkelijke accessibility en heel makkelijk, heel hard knallen. Maar ik kan nu een clip droppen, ik heb nooit op een podium gestaan of whatever. Ik doe dat in mijn studio en ik bas mijn rap, ik drop hem op een van die media sites, bam, je knalt. Je krijgt 1 miljoen viewers. Ja. Ze zeggen tegen jou, luister, ik ga je 10.000 euro betalen, ik heb een concert, wat ga je doen? Ja. Snap je? Je kan niet lali half komen, begrijp je wat ik bedoel? Dus, en dat is het nadeel. En dat is het voordeel van de artiesten van de oude garde, die gewoon heel lang we hebben meters gemaakt. Snap je? We hebben gewoon onze kilometers gemaakt. Snap je? Dus het maakt niet uit hoe oud we zijn, als we daar op het podium staan, knallen we gewoon klaar. Ja. Weet je? Dus dat is ons ding, want we hebben onze kilometers gedraaid. Weet je? En deze industrie, los van het feit van de popularity en dit en dat, je moet je kilometers draaien, want je bent een entertainer. En als mensen 50 euro of 100 gulden betalen om jou te zien, ja, moet je werk neerzetten. Dus dat is eigenlijk, het heeft een hele grote voordeel, want artiesten kunnen makkelijk centjes verdienen, makkelijk exposure krijgen, maar het nadeel is wel dat, dan krijg je maar mensen die eigenlijk live, wanneer ze moeten knallen, niet zo sterk zijn. Ja. En dat is het nadeel, want als bijvoorbeeld ik ben fan van Busta Rhymes. Ja. Ik ben fan van Busta Rhymes. In Nederland, als Busta Rhymes een concert geeft, ben ik er altijd. Theodor en ik, we gaan altijd. Maar dat is gewoon voor ons, is het gewoon, we gaan naar school. Ja? Maar deze dude die komt gewoon op het podium en hij knalt van begin tot eind, klaar. Energy. Dus iedereen zit er gewoon te dansen, te schreeuwen, wij zitten zo te bestuderen van, hoe doet hij het? Snap je? Dus je moet je kilometers neertellen, weet je, laat me het zo zeggen, om de kracht te krijgen. Ja. Dus dat is mijn scoop op hoe het nu in elkaar zit. Zijn er nog meer momenten als bij een beetje? In de zin van dat er één van jullie drie iets geks moest doen om het publiek los te krijgen? Ja, dat was in Dordrecht. Eén van die split optredens weer. Oké. In Dordrecht. We hadden nummers gemaakt, bijvoorbeeld Mujadiki, we hadden Mujadiki, etc. We zaten in de studio en Theodor die kwam altijd met gekke ideeën. Theodor zei, luister dan, iedereen zingt over de mooie chickies, weet je wel? De mooie body en dit en dat. Laten wij iets doen voor de tiki tiki's. Oké, bon, ja. Dus je wordt daar diki, want dan laten we dat doen zo daar, Dus we hebben dat gedaan in Dordrecht. Hadden we opgetreden. De zaal was bomvol met dikke vrouwen. Oké, bom. We hadden 2 optredens. 2 keer. Weer zaten we van, wat moeten we doen? Wat willen deze mensen? En toen zei Theodor, weet je wat? Dus tweede ronde komen we zonder t-shirt op podium. Snap je? Maar ja, iedereen is super dun. Ik zei tegen die weggek, hij zei, luister, dan laten we het doen. Dus op een gegeven moment, we kwamen voor je gerend op. En we hadden een soort ophype nummer van die gaat toeren, moet jij doen, China, boelen we in die lengte. Dus we gingen zo, we hebben dat nummer geknald. En we kwamen zonder t-shirt op podium. Mensen werden gek. Nou ja, dus zo probeerden we het gewoon te redden, weet je wel. Ja. Want als je die impact maakt, dan maakt het niet uit wat je daarna zingt. Juist, ja. En we hebben weer hetzelfde repertoire gedaan. Dus we hebben gewoon dansen 2 keer gedaan. En alle nummers 2 keer gedaan. En de mensen wisten het niet. Want iedereen die ging uit een plaat, weet je. Dus dat was, Dordrecht was een epic moment ook. Dus, en er was een grote vrouw. En die vond mij een of andere manier leuk of zo. Anyway. Maar die zat de hele tijd te schreeuwen naar mij van ik Gustavo, Dus op een gegeven moment kwam ze op het podium. En ik ging zeg maar rappen en Mega is groot hè. Dus ik ging schuilen achter Mega iedere keer. Dus wanneer ze zo naar mij toe loopt, ging ik gewoon die kant op en achter Mega en dan weer de andere kant op.
En op een gegeven moment, Megan die had het gezien, hè. En die boy zijn gemeen, hè. Dus we zijn over gemeen. Dus Megan zag mij aankomen. En Megan zag die vrouw ook aankomen. Dus hij bleef staan. En op een gegeven moment heeft hij gewoon 1 stap achteruit gedaan. Dus ik rende gewoon zo. Boef! Dus die vrouw die had me zo vastgepakt. Gewoon zo. En ik ben kleiner. En gewoon afgetild. Die zei tegen me, ik hou van jou, ik hou van jou. Ja, joh, dat is gewoon heel gek. Nou, dat vergeet ik echt nooit meer. Dus, maar ja, we hadden meerdere van dat soort momenten. Dus, maar dat zijn de leuke momenten. We hadden ook echt momenten dat we hadden van, ja, weet je. Dus, maar dat is in het proces. Hè. Dat is, en hoort er ook bij, klopt. Hoort erbij en dat is deel van groei. Ja. We gaan naar de tweede foto. Nu wel. Ja. Dat is een foto waar ik jullie alle 3 op zie. Waar je toen nog haren had. Ja. Dat is TMF Award 2005. En we werden genomineerd voor de TMF Award. En wij dachten, want Viber was uitgekomen in 2004, dus 2005 werden we genomineerd voor een TMF Award. En wij dachten, weet je, dit is het moment. Ja. Dus dit is het moment. En je weet, wij zijn Jugoslaven, wij zijn Italianen. Je weet hoe het gaat je weet hoe het gaat, weet je wel. Dus we dachten, weet je wel, we moeten gewoon extra hard knallen. Dus. En toen hebben we die bikes gehuurd en alles. En toen zijn we gewoon over de rode loper. Op onze bikes. Op onze fietsen gewoon gekomen. Dus dat was een leuk moment, want we werden genomineerd voor een TMF Award. Dus, en dat is dan weer voor ons soort van weer een afsluiting van een tweede level. Weet je wel, die ene in Rotterdam, dat was van weet je, we waren underground, laten we het underground noemen. Weet je, en ja, oké, nu hebben we een grotere publiek. Ja, TMF is... TMF, toen de tijd, weet je, dit was weer een bevestiging van oké. Klopt. Dus dit was de icing op de cake toen de tijd, weet je, voor de werk dat je dan in hebt gestapt. Dus Kaliber die gaat nu weer naar een andere level. De fiets hebben jullie zelf uitgekozen of? Oké, wij waren nu gesigned met Top Notch. Oké, dus, dat was toen al? Ja. Top Notch heeft Viber uitgebracht. Ja, staat het op hun kanaal? Ja. Oké. Ik weet niet of het op hun kanaal staat, maar Top Notch heeft Viber of het album Schuurpapier was onder Top Notch. Ja. Zo lang al? Ja, zo lang al. Ja. Dus ik weet nog, Kees de Koning die kwam gewoon, want ik woonde in een studentenflat. Ja. Ik had een studio van gemaakt en Kees de Koning die kwam daar en er was gewoon zo'n peukje en roken buiten. En hij was de liedjes aan het horen en hij zei ja, we gaan het doen. We gaan het doen. We hebben gewoon zo'n dude. Ja, we gaan het doen. Ja. Dus, maar dit was ook in samenspraak met de label en alles, weet je wel. Dus toen gingen dingen wel een beetje anders. Dus, en we dachten van, oké, we moeten fietsen. Nou, dan hebben ze dit geregeld voor ons. Dus, hebben jullie die prijs gepakt toen? Nee, we waren in categorie met Ali B, Breeze en al die gasten die al een paar jaar hard waren, weet je wel. Dus vandaar, maar het was wel een super moment. We hebben ook daar opgetreden, we hebben ook geknald. Dus, maar voor ons is dat genoeg. De nominatie is genoeg. Maar we hebben wel een tijdje terug een prijs gekregen eindelijk. Ik zag dat bij Rookworst volgens mij. Oh ja, dat was een gouden plaat voor, volgens mij voor Viber. Viber was het. Ja, dat was een gouden plaat voor Viber. Wat deed dat met jullie, zeg maar, dat jullie toch na zoveel jaren toch wel die waardering op zo'n manier, zeg maar, krijgen? Dat is leuk. Ja. Snap je? Dat is leuk, op papier is het leuk, want ik kan zeggen ik heb een gouden plaat, weet je. Ja. Maar persoonlijk, voor mij dan, ik spreek niet voor mij, niks is groter dan de waardering van het publiek. Weet je? Dus mensen die het tegenkomt en
die zegt van luister, mijn zoontje, ja, die was best wel oud en die ging niet praten, maar hij begon te praten door jullie liedjes te zingen. Oké. Begrijp je? Ja. Weet je, dat zijn die dingen dat je van, oh ja. Dus weet je, dus dat zijn de impactvolle dingen. We kwamen ook iemand tegen, die had gewoon zeg maar onze logo, nou we hadden merchandise doen, en de t-shirts met kaliber, met zo'n dingetje. En iemand had het getatoeëerd op haar arm. Weet je, dat zijn dingetjes die jou, weet je, dit zegt van hé, dit zijn dingetjes, zeg van hé, oké, nou mensen waarderen je echt. Ja. Snap je? Dus, maar dat andere dat is leuk, weet je. Het is tuurlijk is het leuk en mooi om te je hebben. kan zeggen van het is mooi om te hebben, van ja, ik heb gewoon plaat of whatever. Weet je, maar het is toch wat je krijgt van je fans en de mensen omheen van je hebben goede werk gedaan. Ja. Dus dat is eigenlijk de allergrootste waardering. Ik zei het net al, hier had je nog haren. Er is een moment gekomen dat je hebt besloten om dat weg te doen. Of waarom? Want je wordt natuurlijk zo sneller herkend, denk ik, dan hoe je er niet uitziet. Als mensen jou niet echt kennen dan, laat me het zo zeggen. Nou ja, dat is weet je, wanneer begon ik mijn haar te knippen? Ik kreeg mijn eerste kind, mijn dochter. Ja. En ik dacht van, hé, dit, je moet een kind opvoeden. Ja. Dit gaat een hele grote challenge worden. Ja. En het is een meisje ook. Ja, dus mijn oudste kind is een meisje. Dus ik dacht van, hé broer, dit wordt stressen, dus laat me maar, voordat mijn haar valt, laat me ze gewoon laat me ze gewoon knippen. Duidelijk. Dus dat was zeg maar het moment dat ik gewoon mijn haar begon te knippen. Dus, maar dat heeft ook een jaar geduurd hoor, want ik heb eerst de zijkant gedaan en een beetje hier onderin. En op een gegeven moment ging ik naar een maat van mij, is kapper, een hele goede kapper, Big God Brian. En hij zei tegen mij, wat wil je doen? Ik zei tegen hem, luister, ik wil hem kort. En hij zei tegen mij, oké, bon, ja. En ik hoorde, weet je, dus in het gesprek, dus hij was dus begonnen, in het gesprek hoorde ik. Ik dacht van, oh shit. Dus hij heeft gewoon in het gesprek. Hij zei, wat wil je doen? Heeft hij gewoon zo, heeft hij mijn haar zo dwars geknipt. En zo heeft hij mij gewoon geknipt. Dus, maar het heeft een jaar geduurd. Ik heb van hier en zijkant een beetje hier, een beetje daar. En op een gegeven moment dacht ik van ja, oké. Dus, en ik dacht, je wordt ouder ook, weet je wel. Op een gegeven moment begin je in hammen te krijgen, dat soort dingen. En dan heb je alleen maar 2 plukjes hier nou. Oh my god. Je hebt nog een foto. Dit is de derde foto. De 5e materiaal wat je naar mij hebt gestuurd. Wat zien we hier? Oké, die zie je Logistics als meneer La Cruz. Ja. Naast muziek. Of naast dit. Ja. Zit ik in muziek. Maar mijn prime rapgroep is Onderwijs. Ja. Dus ik ben docent. Inmiddels ben ik al 10 jaar in het management van de scholen. Dus ik ben schooldirecteur. Oké. Dus dit is ook een van mijn passies. Ja. Dus het lesgeven en in ieder geval hetgene doen, zodat de jongeren zichzelf kunnen ontplooien en het maximale uit zichzelf kunnen halen. En dat is onderwijs. Dus dat is dan mijn tweede rapgroep. Welke vakken geef je? Of? Biologie. Alleen biologie? Ik ben biologie dus. Oké. Ja. Dus daarvoor heb ik gestudeerd, biologie gestudeerd. En de laatste 10 jaar zit ik in de directie van de school en ik ben nu rector van een HAVO-VWO school.
Dus vandaar, dit is dan ook, dit is ook Pugistics. Maar dit is, Dus los van dit is liedjes moderne maken om lichamen te schudden, weet je ook wat meer over lichamen? precies, Ja? dus alles past gewoon. Alles past. En beweging is heel belangrijk voor het lichaam. Dus, nou ja, goed, dus alles heeft zijn raakvlakken, zeg maar. Dus, nee, maar ik zit in dat is mijn prime ding. Ja. Ik zit in het onderwijs. Het zijn twee verschillende dingen. Je krijgt niet een keuze van mij, de een of de ander. En je moet kiezen. Ik ga niet kiezen. Het gaat niet. Waarom niet? Het gaat niet, want het is gewoon, dat zijn mijn twee passies. Dus ik ga niet kiezen, ik kan gewoon niet kiezen. Dus ik pass. Is er geen schat? We kunnen het regelen als je wil. Nee, dat gaat niet. Goed, ik heb wel een keuze gemaakt. Ik zit nu in het onderwijs. Ja. Ik zit volledig in het onderwijs. Ja, wanneer we gigs krijgen, ja, dan schakel ik gewoon om en dan ben ik Pugistics. Maar nu voornamelijk doe ik gewoon, ben ik in het onderwijs. Qua opnemen doe je helemaal niks meer nu? De bedoeling van Kaliber was dat het in ieder geval dat Kaliber doorgaat met nieuwe generaties. Juist, ja. En daar is Mega nu bezig in Nederland. Heeft Kaliber New Generation. Met zijn zoontje. Ja. Dus het is de bedoeling dat wij gewoon een beetje in de backburner gaan en dat een nieuw bloed, zeg maar, verder gaan met het hele concept van Kaliber. Dus ik zal je wel eerlijk zeggen, ik ben wel van plan een produceralbum te maken, want het blijft toch kriebelen, snap je? Dus hoe je draait of keert, het blijft toch kriebelen, het is toch leuk om te doen. Ik vind het heel leuk om muziek te maken, dus ik ben van plan om een Cybertracks All Stars Part 2 te maken, want ik heb een Cybertracks All Stars Part 1, dat was een produceralbum van mij, waar ik met verschillende artiesten heb gewerkt. Ik heb met Easky gewerkt, met Jokerman, ik had een remix met Party Squad, ik had een remix met wie ga ik gasten weer? Replay. En met MC Farah, met Kaliber zelf, met Miro Maton. Dus weet je, dus dat de bedoeling was gewoon om mensen die in de industrie zitten, het maakt niet uit welke level. Als je nu, als je nu een paar mensen zou moeten uitkiezen, met wie zou je nu gaan samenwerken? Die nu hot zijn op dit moment. Ik zou met z'n allen kunnen werken. Ik heb niet echt een voorkeur. En ik had nooit een voorkeur om met bepaalde mensen te werken. Ik wil gewoon met mensen die talent hebben en mensen die willen, ben ik altijd bereid om te werken. Dus vandaar heb ik heb een heleboel projecten gedaan waarvan ik wist van maar het is gewoon heel leuk om mensen gewoon de steun te geven, de goede steun en artiesten die zeg maar misschien niet de edge hebben om de juiste connect te krijgen, maar wel de goede level te geven. Dus dat heb ik gedaan. Dus eigenlijk alle artiesten zijn welkom. Ik heb geen voorkeur. Ja. Om even terug te gaan naar onderwijs. In Nederland deed je dat ook volgens mij. Ja. En toen combineerde je het wel met muziek. Ja. Hoe ging dat? Het was gewoon heel simpel. Onze werkweek bestond maandag tot vrijdag? Bestond uit 9:45. Oké, ja. 9:45 sta je in de klas. Tot 4 uur. Ja. Dinsdag lesgeven, woensdag lesgeven, donderdag lesgeven, vrijdag vliegtuig instappen naar Curaçao, optreden, zondag vliegtuig in, 9 uur maandag op Schiphol en 9:45 voor de klas. Oké. Dus daarom ben ik begonnen met over 10, want dat was zeg maar een werkweek. Het was best wel heftig. Toen wij ook zeg maar in de mainstream terechtkwamen, moesten wij ook heel veel promos doen overal bij radio's en dat soort dingen. Dus eigenlijk hadden we gewoon een extra koffer in de auto
En op een gegeven moment, want Tado die is ook docent. Juist, ja. Dus het was gewoon lesgeven, naar een show, naar een promo, naar de radio. Ja. Dus dat was heel leuk, hè. Dus, en dat is een leuke afwisseling. Dus, maar zo ging het, gewoon hectic. Werd je door je leerlingen toen ook al herkend? Ja, ja. Ik heb lesgegeven in Volendam. En ik heb vaker opgetreden in Volendam. Ja. Dus dat was gewoon zeg maar een zaterdag. Staan we in een club in Volendam. En de maandag in Volendam is heel klein, hè. Dus er zijn dezelfde leerlingen die op school zitten, die zitten in de club. Dus, en dan maandag gewoon boom lesgeven. En dezelfde leerlingen die zaterdag gewoon helemaal uit het dak gingen, die zitten dan in de klas. Ja. Weet je, dus zo ging het. En nou ja, goed, weet je, dus iedereen respecteert wat je doet. Want het is net als voetbal. Je hobby is voetbal, je voetbal in het weekend, nou ja, wij rappen in het weekend. Ja. En de leerlingen die je nu hebt, weten die van jouw muziekcarrière? Of? Die weten het. Okay. Die weten het, want de ouders die vertellen het van. Oh ja, Volgens mij had hij lang haar. Ja. Dus dat is eigenlijk wat er nu gebeurt. Ze weten het. En ik gebruik ze ook om de leerlingen te inspireren en te motiveren. Dus, want ik weet nog toen ik hier pas kwam werken, zeiden ze tegen me, ja, maar je bent rapper, maar hoe heb je het maar? Ja. Weet je? Kijk, de link, als je hoort rapper, heb je altijd een bepaald beeld. Ja. Ja. Meestal ja. Dus het klopt niet dat een rapper een leraar kan zijn. Ja. Snap je? Dat past niet. In Nederland is het geen probleem, want iedereen doet van alles. Maar hier past het niet. Snap je? Want rapmuziek zit in een bepaalde, weet je, ja, nu minder, maar toen de tijd was het van, je rap, dat is slecht, weet je. Slechte boodschap. En dus het was van, hé, maar je bent docent en je rapt. Ja. Klaar, hoe doe je dat? Weet je, dus, en ik zeg tegen de leerlingen, luister dan, je moet altijd in je leven gewoon opties hebben. Snap je? En ze zien ons en iedereen wil rapper worden. Ja. En ik zeg, oké, maar je moet opties in het leven hebben. Ja. En je kan zeggen van, luister, ik ga niks doen, ik ga niet leren, ik ga niks doen, ja, maar omdat ik rapper wil worden. Oké, wat gaat er dan gebeuren als jij dan super populair bent en ze stoppen een microfoon voor je neus en dan moet jij gaan praten? Wat dan? Wat ga je zeggen? Wat ga je doen? Nee, zorg dat je ook gewoon een beetje opleiding hebt. Ja, zorg dat je in je leven opties hebt. Ja? En ik gebruik mezelf als voorbeeld van, luister, ik heb opties. Ja, want ik heb gestudeerd. Ja? Dus ik heb een studie. En ik heb gewoon mijn tijd in muziek gestoken en het is ook gelukt. Ja? Maar ik kan altijd zeggen van, weet je wat? Oké, nu is het tijd voor mijn tweede passie, dat is onderwijs. Ja? De reden dat je Nederland hebt ingebracht voor Curaçao? Want je had misschien daar groter kunnen worden. Ja. Misschien veel groter. Veel groter, maar ik heb gewoon een beslissing genomen wat voor mij belangrijk was. Kijk, ik ben nog 18 gaan studeren. Okay, ja. Dus, want je weet, op Curaçao, als je 18 bent en je bent klaar met je middelbare school, dan moet je gewoon naar Nederland. Ja. Dus, je stapt een vliegtuig in en dan ga je studeren. Klaar. Dus dat betekent dat je dan best wel lang in Nederland bent en je begint te werken in Nederland en op een gegeven moment bouw je een leven op in Nederland. Ja. En mijn ouders waren nog steeds op Curaçao. Okay. En ik heb één zus, we zijn met z'n tweeën, dus die woont ook in Nederland. En op een gegeven moment dacht ik van, luister, iemand moet naar Curaçao. Ja. Iemand moet terug. Simpel. En ik heb de beslissing genomen, weet je wat? Ik ga het doen. Ja. Ja, dus ik wil gewoon naar Curaçao. Ja, ik wil mijn ouders meemaken. Het ouder worden meemaken. Dus heb ik de beslissing genomen. Dus, en het was ook een heel groot moment voor ons. Want wij waren gewoon echt aan het upblowen. Weet je wel, en het was een moment dat wij dan zeg maar andere levels van de industrie zouden kunnen
zeg maar, exploren. Maar ja, goed, ik heb die beslissing genomen. Het was dus een moeilijke keuze, neem ik aan? Het was een moeilijke keuze. Maar ik regret het gewoon Niet. helemaal niet. Dus het is voor mij was het weet je, ik ben toch blij dat ik die keuze, de keuze heb gemaakt. Want ik zal je gewoon heel straight zeggen, want ik was hier en op een gegeven moment na 4 jaar werd geconstateerd dat mijn moeder Alzheimer had. Oké. Right? Ja. Dus, en ik heb dat traject meegemaakt, ja, van het detecteren van Alzheimer, ja, tot haar overlijden. Okay. En het was heel kort, het heeft 3 jaar geduurd. Ja. En imagine dat ik daar was en ik heb dit niet meegemaakt. Begrijp je wat ik bedoel? Dus het was gewoon voor mij, ik ben gewoon, ik sta 100% achter mijn beslissing. En het was voor mij op dat moment de beste beslissing dat ik ooit in mijn leven heb. En de juiste timing denk ik ook. En dat was de juiste timing. En de universe die doet gewoon wat hij moet doen. Klopt. Zo simpel is het. Je had het net ook al over jouw leerlingen motiveren. Er kijken hier vast wel jongeren. Wat zijn de motivatiewoorden die je aan hun kan geven? Stel ze willen rapper worden, ze willen docent worden, ze willen een fotograaf worden. Wat zou jij tegen die jongeren kunnen zeggen? Guys, luister, doe wat jij gewoon leuk vindt. Ja? En sta gewoon 100% achter. Sta gewoon 100% achter. Als je een passie hebt, ga ervoor. En ik zal je eerlijk zeggen, luister naar niemand. Luister naar iedereen. Haal wat je eruit moet halen. Maar mensen die al zeggen, oh liever niet, of whatever. Ga gewoon voor je passie. Zorg dat je een opleiding hebt. Want dat is gewoon de basis voor alles. Zelf de basis voor je passie. Misschien zie je links niet. Maar dat is gewoon heel belangrijk dat je gewoon je school afrondt. Doe gewoon iets. Right? En guys die willen rappen. Dit neemt veel tijd. Maar geef gewoon niet op. Geef gewoon niet op. Blijf jezelf gewoon ontwikkelen. Want de tijd zal komen dat je gaat knallen en dat het gaat gebeuren. Ja? En heel simpel. Als het slecht klinkt, klinkt het slecht. Simpel. Als je shit maakt en je zegt zelf van dit klinkt niet lekker. Dat betekent dat het slecht is. Right? Zo simpel is het. Dus dat is dan wat ik jullie wil meegeven. Ja, ga gewoon voor je dromen. Simpel. Duidelijk. Vooral die laatste stuk. Heb jij dat ooit meegemaakt dat iets echt slecht klonk? Broer, ik heb het 1000 keer meegemaakt. Dus in mijn computer zitten er 1000 liedjes. Ja. Ja? En nou ja goed, wat eruit is gekomen zijn die 4 albums. Ja, er zijn in totaal ongeveer 88 liedjes. Maar van die 88 liedjes zijn zeker 800 liedjes waarvan je denkt van... Dus, nou ja, dat zijn dingetjes. Ook dat je denkt van, bijvoorbeeld naar de Amapiano scene. Ja. Ik vind het gewoon een hele vette genre. Maar het grappige is dat ik af en toe in hele oude schijven ga. En ik hoor liedjes en denk van, dit had het kunnen zijn. Dit had het kunnen zijn. Weet je, maar op dat moment is dat niks. Juist, ja. Weet je, dus, nou ja goed, maar er zijn momenten dat je dingen maakt waarvan je zelf zegt van, weet je, en als je zelf van binnen voelt van, dit is niks, de andere voelt het ook. Hebben jullie af en toe ook ruzies of discussies gehad van, bijvoorbeeld jij voelt het niet, maar Teddo wel, en Mega weet het nog net niet, dus jullie... Kaliber bestaat uit ruzie. Zal je gewoon eerlijk zeggen, nou, dit is vooral de team want nu gaan we in de guts van de groep. Ja. Wij bestaan uit ruzie. Right? Ja. Het mooie is, we gaan naar TMF1. TMF1 hadden we vette ruzie. Ja. En volgens mij was Marion of zo, of een van die artiesten ook daar. Even die gezichten terugkijken. En
En we hadden dikke ruzie. En je weet, die Amerikanen die komen gewoon 10, 20 diep, hè. Ja. Dus op een gegeven moment, zij waren in de kleedkamer naast ons. En op een gegeven moment heeft iemand geklapt, zo tak, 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 tak. En ik heb de deur opengemaakt. Ik zag gewoon van 10 van die grote gasten buiten van, is everything alright, okay? Ja. En je weet dat, Antillianen, je weet dat we worden vliegen dan. En ze zagen ons gewoon elkaars kleren fixen. Weet je, JK had onze dress gefixt. Big up JK. En wij waren ruzie aan het maken over welk liedje eerst ging. Het is gewoon een vette ruzie. Ja. Maar één kracht van ons is, no matter what. Als wij dikke ruzie hebben, dat zijn de vetste optredens. Ja. Want iedereen is scherp, hè. Iedereen is scherp, hè. Wat ik het net heb gezegd, hè. Want wij killen elkaar gewoon, klaar. We zijn ruthless gewoon. Kijk, als je slecht hebt opgetreden, ga ik wel zeggen, je luistert. Je hoort het van Maastricht tot Amsterdam, hoor je gewoon dat je bullshit hebt gedaan, weet je wel. Dus, maar dat zijn onze beste optredens. We hadden ook een keertje in Tilburg, bij het poppodium, hadden we opgetreden en we hadden ruzie over een refrein die eerst moest wie fout ging of niet. Niemand wist dat het fout ging. Ja, want we hebben het gewoon heel snel opgelost. Ja. Discussie. En het was zo erg. We hadden samen met Biniman opgetreden toen. Het was zo erg dat de uitsmijters die moesten Biniman escorten toen hij binnenkwam. Ja. Van zijn auto. En ze hebben gehoord, hé, de Antillianen zijn ruzie aan het maken daar. Dus ze zeggen, Biniman heeft alleen gelopen, gewoon, tot de kleedkamer. Omdat alle uitsmijters, die kwamen naar onze kleedkamer. Want die gasten van Kaliber zijn aan het vechten. Maar we waren niet aan het vechten, we waren gewoon aan het discussiëren. Maar we hebben altijd discussies over maar dat houdt ons ook scherp, hè. Weet je wel, dus... maar één ding is wel wat wij hebben, we zijn met z'n drieën. Als twee zeggen we gaan het doen, klaar. Ja. Weet je, dus no discussion, we gaan het gewoon doen. Weet je, dus, maar we hebben heel vaak discussies over welke tekst je gaat gebruiken en wat niet. Weet je wel, dus ik ben degene die het altijd schoon houdt. Want ik zeg van, hey, hou rekening hier, we zijn wel bestemd, dit moet wel een beetje netjes zijn, dit en dat, weet je. Dus dat is altijd belangrijk, maar als je één doel voor ogen hebt, dan zijn die discussies gewoon niks. Klopt. Ik heb nog één vraag voor jou in twee delen. Oké. Jouw diepste punt tijdens jouw carrière. Laat me het zo stellen. Jouw diepste punt tijdens jouw muziekcarrière. Daarna wil ik jouw diepste punt horen in jouw onderwijscarrière en je hoogtepunt. Oké, nou. De hoogtepunt in de muziekcarrière hebben we al besproken. Dus, een dieptepunt in onze carrière was eigenlijk toen we independent gingen. Gingen alle deuren dicht. Oké. Zo simpel is het gewoon. Want op een gegeven moment zijn we van Tottenham weggegaan. Ja, door whatever. Dus er was geen ruzie, niks hoor. Dus door een of andere detail zijn we weggegaan. Ja. Wij zijn slim genoeg om natuurlijk onze eigen zaakjes te regelen. Wat een heleboel labels nu doen. Snap je? Dus, maar toen de tijd had je de label nodig om ergens te komen. Dus wij dachten van luister, wij verdienen genoeg centjes. Dus wat is het probleem? Ik bedoel, wij kunnen allebei tellen, we kunnen allebei, weet je wel. Dus het is niet dat wij bepaalde dingen niet kunnen doen. Dus we zijn independent gegaan. Ja. Alle deuren waren gewoon dicht, klaar. In 1 seconde. Komt dat omdat jullie weg waren bij Top Notch? Ja, nee, we waren weg bij Top Notch. En het was zo erg dat wij, zeg maar, in een timespan van 4 maanden waren wij bij bepaalde radiostations. Ja. En het was van, hé, deze guys, ja, we hebben die guys van Kaliber hier. Ja. We zijn independent, we komen een nummer promoten. Ja, en dat dezelfde presentator die zegt van, hey guys, wie zijn jullie eigenlijk? Zelfde presentator. Dat is gewoon geen grap. Dus de music industry, toen der tijd was gewoon
dodelijk, vriend. Ja, dus mensen moesten van jou eten en klaar. En als je denkt van, oké, wacht even, ik deel mijn brood, vergeet het maar. Ja. Dus dat is eigenlijk, dat was wel voor ons een dieptepunt. Ja. En imagine dat wij alleen maar van muziek leven. Wat zou dat betekenen? Dus stel je voor een artiest die 100% in de industrie zit. Dus die zegt van oké, weet je, ik wil iets voor mezelf doen. Ja, en je gaat naar dezelfde mensen die zeggen oké, who are you? Ken ik jou? Dus zo zie je hoe de industrie is. Dus weer een voordeel van nieuwe media, laten we het zo, nieuwe media. Je hebt veel meer kansen die wij hadden. Ja. Snap je? Toen moesten we naar de grote mensen om iets te kunnen bereiken. En nu, weet je, is de nu heb je het zelf in handen. Je hebt het zelf in hand. Dus dat is een heel grote voordeel dat wij toen de tijd niet hadden. Dus wij moesten relyen aan degene die er links had. Klopt. En als je niet gelinkt bent met degene die links ben je niks eigenlijk. ben jij niks. Ja. Klaar, simpel. Met je nummer 1 hit en je top 40 en je TMF, whatever en alles. Dus dat was voor mij een dieptepunt, maar het was een learning moment. En dat was voor mij ook de keuze van, hey, wil ik dit voor mijn leven? Juist, ja. Weet je? Dus, en dan komt de options waar ik over had. Ja. Van, hey, nee. Snap je? Dus, nou ja, het moet wel leuk blijven. Juist, Weet je, op een gegeven moment toen de tijd werd, weet je, de music industry, op een gegeven moment wordt het gewoon heel vies. Snap je? En het moet leuk zijn. Ja. Ja? Dus, aan de andere kant, vanaf dat moment gingen we zelf onze dingen regelen. En één ding is wel waar, als jij als artiest zelf je dingen gaat regelen, gaat dat ten koste van je inspiratie. Klopt. Snap je? Want je bent te veel bezig met dit regelen, beef maken met organisatoren van feest en dat soort dingen. Terwijl je als artiest, je moet in de studio zitten, je moet gewoon creatief zijn en je ding doen. Ja. Dus dat was voor mij, weet je, een learning moment en ja, voor mij een dieptepunt. Een dieptepunt in mijn onderwijscarrière, zal je heel eerlijk zeggen, heb ik nog niet gehad. Ja, want ik ben, ik heb lesgegeven en daarna werd ik, toen ik hier terug ben gekomen, ben ik heel gauw in de directie terechtgekomen, tot waar ik nu ben. Dus in principe is het niet echt een dieptepunt. Wat ik wel heb meegemaakt in Nederland, dat je dan zeg maar als allochtoon zijnde, laten we het woord gebruiken, waar ik heb lesgegeven, dat ze niet in contact komen met mensen van andere cultuur. Dat is gewoon voor de dag. Weet je? Dus ik heb gewoon meegemaakt, dat ik als mentor zijnde, ik ontvang de ouders, weet je, voor een rapportbespreking, et cetera. En je had zijn vader, durfde zijn hand niet eens, weet je wel, dicht te grijpen toen ik een hand ging geven. Dus de hand bleef gewoon zo, weet je wel. En op een gegeven moment dacht ik van, shit man, dus weet je, is uit wat. Dus, maar ik ben een guy, ik los alles op gelijk. Dus ik heb beide handen gepakt. Ja, welkom meneer, kom je binnen. Dus hij was van, weet je wel, ik word aangeraakt door een neger, weet je wel, dus zoiets. Dus dat was geen dieptepunt, maar het was wel een moment van, hey, what's up, snap je? En ik heb gelijk daarvan een missie gemaakt. Dat ik in ieder geval met mijn groepen, je had klassenuitjes en dat soort dingen. Ja. En ik ging met mijn groepen altijd naar Amsterdam. Altijd. Ja, dus als wij, want nu Volendam gaat iedereen naar Hoorn. Iedereen gaat naar Hoorn, en Volendam en Edam, weet je. Dus ik ging altijd naar... ik ging altijd naar Amsterdam. En natuurlijk, we gingen altijd naar de film, weet je, met de klas. En ik ging altijd naar de Pathé Arena. Ja.
Dus gewoon lekker in de metro, boom, alle culturen, weet je wel. Dus mensen kijken van, hey, wie zijn jullie? Weet je, dus zodat de kinderen gewoon toch het andere deel meemaken. Ja. Want je kan je niet voorstellen dat jij gewoon in je groep leeft. Ja? En je weet niet wat buiten jou gebeurt. En dan heb je een vooroordeel over iets dat je zelf niet hebt meegemaakt. Ja. Weet je wel? Dus dat heb ik gedaan. Ik heb ook een keertje met een klas ben ik in Amsterdam gaan eten. Waar ze dan ze hebben Caribbean cuisine. Ze hebben van alles, ze hebben Jamaicaans, dit, dat, bla bla bla. Maar ze hebben ook geit. Het was een buffet. Oké, dus kan je je voorstellen dat ik gewoon, ik was met 23 spierwitte kindjes gewoon in Amsterdam, in het restaurant, heel mooi restaurant hè. Dus de afsluiting van de klas en van het schooljaar. En ze hebben gegeten. En aan het eind zei ik tegen ze van, ja jongens, bij deze zijn we officieel allemaal geitenneukers. Want jullie hebben allemaal geit gegeten vandaag. Dus, weet je, zeg maar toevallig heb je eentje op vandaag ook. Ja, precies. Dus, weet je, we zijn allemaal, want zij gebruikten die term toen de tijd, weet je wel. Dus ik zei, ja goed, ja, dit is hem. Dus dat soort dingen, weet je, deed ik gewoon. Ja. En gewoon puur om die kids gewoon wat te laten zien, weet je wel. Want ik denk van die jonge mensen met bepaalde ideeën, dat hoort niet zo. Dat is gewoon puur omdat je gewoon de andere kant niet hebt gezien. Ja. Snap je? En ik gebruikte dat als, ja, voor mij was het gewoon een missie. Ja, dus die 10 jaar dat ik daar heb gewerkt, gewoon om ze dan de andere kant te laten zien. En een heleboel van die kids gingen naar een MBO in Amsterdam, Ja. weet je. Dus ja, voor mij, nou ja, dat was eigenlijk een mission voor mij. Ja. Van het dieptepunt eigenlijk een mission gemaakt. Ja, dus en ja, kijk, dat soort dingen zijn ervaringen gewoon. Klopt. En je moet het beste eruit halen en hoe maak een mission ervan. Ja. Oké, hoe draai je dat in het positieve? Hoe ga je dat doen, weet je? Dus, want ik had ook kunnen zeggen, heb iedereen, weet je, ik verdien mijn geld, ik doe het ding, gewoon klaar, weet je wel. Maar ja, dan ben je satisfied als persoon als je dat doet. Nou, ik niet. Ik zeg maar, oké, ik moet deze mensen iets meegeven, want duidelijk weten ze niet. Klopt. Ja. Snap je? Ze zijn gewoon onwetend. Dus dan ben ik degene daar om ze het te laten zien. Van, dit is hem. Dus, Is dat ook gelijk je hoogtepunt geweest? Want dat kan je ook eigenlijk als een hoogtepunt zien. Nou ja, dat was een win. Dat was een win in mijn onderwijscarrière. Ik denk dat mijn hoogtepunt, ja, ik zal eerlijk zeggen, ik zit nog steeds in mijn hoogtepunt. Want ik heb mezelf best wel snel ontwikkeld in het onderwijs. Ja. En, dus we zijn nog bezig om meer hoogtepunten te bereiken in het onderwijs. Ik denk dat dat belangrijk is. Niet voor mij, maar hoogtepunten voor het eiland en de leerlingen. Dus mijn leerlingen. Want ik wil dat mijn hoogtepunt is wanneer de leerlingen hun hoogtepunt bereiken. Dus, en dat is voor mij, voor mij het hoogtepunt. Dat ik na een paar jaar de leerlingen tegenkom en weet je, wat doe je? Oh, ik heb een eigen bedrijf. Oh, ik heb dit. Oh, ik heb dat. Laatst ben ik eentje tegengekomen en die zei tegen mij, meneer, ik heb 3 kinderen. Ja, en nu ben ik aan het stacken voor hun. Ja. Weet je hoe geweldig dat is gewoon? Dus dat betekent de leerling dat je gewoon hoofdpijn had. Ja, want er was een hoofdpijnleerling. Die is nu wise decision aan het maken. En die is aan het stashen voor zijn kinderen, weet je. En Ja. je bent gewoon bijna 30 of zo. Snap je wat ik bedoel? Dat is gewoon geweldig. Dus dat is dan de icing on the cake van wat je hebt ingestoken. Oké, ze doen er wel wat mee. Ja. Dus dat zijn eigenlijk mijn hoogtepunten in mijn onderwijscarrière. Hoogtepunten van mijn leerlingen. Justice, waar kunnen de mensen jou volgen? Of stalken? Nou, ze kunnen me stalken op @cybertracks.
met een Z. Dus daar, nou ja, ik ben op Instagram. Dus zoek me gewoon op Instagram. Ik ben alleen op Instagram. Die andere media, nee. Geen TikTok. Nee. Geen rapper de leraar. Nee. Gewoon op Instagram, @cybertracks. Ja. En dan kan je mij volgen. Ja, we zetten het sowieso in de beschrijving, kunnen jullie hem volgen. Logistics, thanks voor je tijd, voor je eerlijkheid. Ik kan horen dat je docent bent, je kan jezelf presenteren, je bent spraakzaam. Ik kan het horen. Maar echt, thanks voor je tijd. Voor je leuke beelden. Waarschijnlijk wordt er hard gelachen daar in de woonkamers nu. Bij de eerste foto al denk ik. Ja, de eerste foto dat was gewoon echt... Zeker. Nee, maar ik wil jou ook bedanken om mij uit te nodigen. Dus ik vind het gewoon super dat jij als ook, weet je, young talent, zeg maar toch, weet je, ons uitnodigt en de recognition geven als Kaliber en de rapgroep. Dus, en ik zou zeggen, nou blijf je ding doen, weet je, dus, want zo steppen we up. Ja. Jullie ook. De naam van Pujeste komt in de beschrijving. Volg hem. Het liefst vraag mezelf voor nieuwe liedjes, want ik wil ze ook horen. Ja, ze gaan komen. Ja. Toch goed. Vergeet ons natuurlijk niet te volgen, Gebroeders Wolf, Instagram, TikTok, Facebook en YouTube. Daar abonneren natuurlijk. Deel dit natuurlijk zodat iedereen het kan zien, ervan kan genieten, ervan kan lachen net als jullie. Bedankt voor het kijken. Ciao.